ik wil maar los. Hartelijk welkom op de jaarlijkse keerkomsten van het Warfbelang. Wij het bestuur binnen het tegenbeleid met helemaal wijzigends. Er hier natuurlijk wel wat meer mensen wijzig in, maar haar kwaliteit van kwantiteit zeg maar zeggen. Voorzitter, ik heb een vraag. Het is ook geen tijd voor het omvreden, Lampek. Ik ben er wat te gauw. Ja, maar... Maar dat ik jou goed beschouw, dan zit je op het best. Dus wij doen een nette formeel, branden maar in. Oké, ik zal het kort houden. Het komt hierop neer, kan het ook in het Nederlands? Dat is wel een hele normale vraag. Lampek, kun je mij nou net verstaan? Je bent hier als kofkie in het warp en wij zijn wend om de keerkomst van het Warfbelang in het Fries te doen. Ja, maar u moet me goed begrijpen, ik heb niks tegen Fries. Hey, ik ga zelfs een cursus volgen Fries voor niet-Friezen. Dus, ja, en ik versta het meest ook wel. Maar waar het mij om gaat, is er worden hier belangrijke dingen besproken. En dan wil ik dat ik precies weet wat er gesproken wordt. Bovendien kunnen jullie allemaal beter Nederlands verstaan dan ik Fries. Ja. Meesken, je kennen wij hoeren nog praten, maar dat doen we net. Josje, ik zal proberen vanaf nu het in het Hollands te doen. Goed mensen, dan gaan we nu over naar punt 2 van de agenda. Voorzitter, mij op het vregen. Lievernetheid. Nou, ik zal het kwad houden. Maar zo'n jou dit wel in het Frisk twabbelen. We hebben natuurlijk helemaal niks over te praten. Wij hebben correct besletten. Wij? Jo. Goed, ik. En als voorzitter heb ik het er Ik heb nog altijd geen antwoord op mijn vraag, jong. Kunnen jullie mij nou net verstaan dat ik Hollands praat? Wij zijn hier gewend om Fries te praten. En persoonlijk vind ik het heel gevoelig op de keerkomst. Goed, we gaan het democratisch afhandelen. Waar is van Frieskas viertaal? Wie is voor Nederlands als moedertaal? Dat lijkt me dan wel duidelijk. Tuurlijk! Ja, tuurlijk is wat je de baas is, ja. Ja, wat bloei je nog vriezen van de beste land? Je moet niet op je kap schieten. Het heeft helemaal geen zin om door te zeuren, Bent. We hebben gestemd en democratisch zijn we erover uit dat het... Democratie van de Oregon, ja. Maar ik weet genoeg. Ik wens je maar een vruchtbare neerkomst. Goed, dan gaan we nu over naar punt 2 van de agenda. Wat zeggen binnen? Wat bestopt die? Alle je. In de keer komt er nog wat in. Shoot het de rusten. Nou, dit in de sek naaien door die etter uit de nijbouw, die lamsek. Lamsek, lampex is bedoeld. Omkolen met het schietsekken. Dat komt maar ervoor. Wel, dit is de wet net stellen tot de leur de nijbouw. Nog even, hè. En ze zetten zich gestikkeld hier. Er is een vaart voor Friespraters. Daar draait het uit op den duur. Als me nou eerst eens restig vertelt wat er nou eens aan de hand is. Ik wil me nergens mee bemoeien, meneer de voorzitter. Ik vind het Fries wel een mooie taal, maar ze moeten nog gewoon in verbreken en ze toch het dat niet zoeken. Had die man ook in Fries versteerd? Net verstaan. Ze verrekken. En zoet die dik verrekken, matten. Nee, hieten zitten, matten. Bot wij nee. Als je moet verrippen, dan wij het. Nou, draaf nou net een liefdesje terug. Terugdraven. Ja, ik draaf terug, ja. Ik ben op een ring. En het is een baas die het mij keren kan. Dat riemt. Huh? Zit hield daar in de jaren. De was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij daar bij. Het rint als het rint en ik al rint het uit de hand. Hadden naar je leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog niet hand. Maar loop mij maar, ik ben het best bij mij. Maar loop mij maar,
Taalterrorisme. Ik heb niet op nije bewenders zien. Maar nij inkomelingen worden ook komelingen als ze beziekje elke niet naar haar hand te zetten, naar haar piependonsje te litten. Als zoeken willen dat elk hem om haar verbrekt, haar taal spreken mat, dan neem ik dat taalterrorisme. Als zoeken een beroep toch op het tuikengevoel van de meeste Friezen, dan neem ik dat taalchantage. En de lui die daar terroriseren en chanteren litten, neem ik labbekakken. Lui zonder ergbonken, zonder kont in de broek. Sokken worden voor de botsen het laatste beetje eigen is dat ze nog oer gaan verkwanselen aan elke willekeurige boe of baroppende duivel van oor de Aasludik. Koffie? Of ben je dat te gramietig voor, meneer Baas? Wat is dit? Dat is Talita, haar nijste opstiging. Ze gaat naar schildercursus. Bij die vent maakt zijn griene baret op. Hast hem eens erin, Sjoen? Ze had al in je les gaan. Nou, dat had er wel vertellen niet. Ik heb wel op zoutje kamer. Hoe gaat het met een kolom? Rent dat spoor. Mooi. Goed, mensen. Dan is het nu tijd voor de rondvraag. Ja, ik heb er een. Lampek. Is het mogelijk dat de toneelvereniging dit jaar ook een stuk in het Nederlands doet? Lampek, dan moet u bij de toneelvereniging zijn en niet bij mij. Ja, maar die horen ook bij het dorpsbelang. Ja, maar is autonoom in haar beleid. Over een paar dagen is de vergadering van de toneelvereniging. Ze zoeken nog een nieuwe voorzitter. Aha. Dus wat let u? Misschien een schone taak voor u? Ik weet wel iemand. Ik stel mij kandidaat. En mijn eerste actie zal zijn een Nederlandstalig stuk. Zijn er nog meer vragen? Sanet, dan moet ik om het tweetalige karakter van uw dorp mooi te onderstrepen in het Friesk afsnuiten. Meeske dingen dank dat je met de West binnen, Woltus en ontzettend bij de geerkomsten van de toneelvereniging voor een paar dagen. Bedankt! Hij ik wil even één ding zeggen, Sissen. Je zet me totaal voor gek, Justrion. Ik ga er altijd te smoren in. Dan zetten ze zelfs zo gek en mij erbij. Het was sowieso stijloos om weg te lopen. Leur zonder stiel, zonder ergbonken. Die zitten achter de bestuurstafel. Wij komen net oors. Je meent de kap ervoor horen, matten. We ben je honderden hier en wend om Fries te praten en dan willen we ze horen. Maar mocht niet al te bets 2-3 woorden net verstaan, dan opponeer je maar en wij zijn hem skwielen. Dat is toch zo, matten. Ja hoor, dan moet je vooral met zulke woorden komen. Ski-wielen. Dan lopen ze toch direct weg? Die vallen beter wijst op Gruim staat netjes. We hebben democratisch oplost. Democratie van de koude grond. Dat die juist de rekkel zijn. Maar je weet er van tevoren dat jullie reageren zullen. Friesk is mooi, maar je moet er net te druwen. Maar de Friesen met van die lappen kakken en eigen taal net wurg. Die verbreken ze maar. En daar speculeren die man juist op. Zal ik het wat verzetten? In de nijbouw, hè? Bij de Noland stoop. Nog even en het Hollands lag eraan van mast erop. Jongen, jongen, jongen. Hast du dat juster al even bedacht? Stiert dat al hier in een kolom? Dan zal ik daar eens wat zeggen. Van dat stoken heb ik nog nooit wat van aan. Precies. En met weglopen bereik je helemaal niks. En met Diana volle minder. Wat vindt hij trouwens van dat ze het commanderen het toneelstuk in het Hollands spelen zullen? Hollands? Ja. Dus de hele vereniging, daar weet ik Ja. helemaal niet van. Had ze daar dan niet verteld? Nee, waar zou men dat vertellen, wat hebben we dan? Had ze daar dan net verteld dat Talita haar kandidaat stelt had als voorzitter van de toneelclub? Nee, daar weet ik niet van. Maar zie ik je nog eens een eitje vertellen. Uw toneelclub had op dit stuit 2 nieuwe kandidaatvoorzitters. 1 en 2.
gek. Wat zullen we nou gaan? Joh, maatje, ik vissen te rok. Ja, die neemt het maar eens. Hè? Hier willen alle toch zo'n oud kerels mee opknappen. Jongen, waar maakt het dan nou zo druk over zo'n skietaaltje? Alle jaren in je taal. Dan win je van een soort gedonder houden. En het weet nog vol goed keer. Jongen, ja, één taal en alle andere talen ook. Maar we werden net al in dezelfde kleding, dezelfde auto, hetzelfde huis. Joh, maar ik had het zo ronddragen. Jongen, ik mag die eenheidswas net, maar dan vindt het kennelijk lekker. Hè? Wat zei Stefan? Alle keer mijn blauw kilo in de trapbrand, hoor ik het dan? Jongen, nee, dat scoort om eens net. Bij waar scoort dat? Is je dan nog eens hier, bij de vrouw zelfs? Oh nee? Ja, daar. Zal ik je nice vertellen? Fris scoort benam bij de vrouw. Hier, wat zei ze van de kast? Twares, Tjeppe Hettinga, Agnes, Pieter Wilkes, hè? Gaat ze net lezen? Jongen, er is onderzoek naar die. Ja. Nou, maar jongens, net praten. Of je draait toch, of je beslaan met een gek. Nou, master, een weer van wegen raad over Friesland en uw staatstroep de ronde. Friesen binnen bang voor de eigen skaat. Of nog slimmer, van een Fries naam wat ze kruis op het lief. Een volk wat geen voest wat en maatje voor zijn eigen taal is geen eigen taal waard. Laten we het zwijgen en maar te doen en overschakelen in het Hollands. Basta. Nou, dat ligt er net om. En als dit lezen, nijinkommelingen zijn oerkommelingen. Dat staat eruit, bij te lezen. Er staat nijinkommelingen worden oorkommelingen als... En benamen dat als, daar gaat het om. En als ik mis is, dan broeit er wat. Wij binden al lang net. Maar je maar wat je me nou verlekt ha. Buik beste aardappels te koop. Nee, het mis mooi succes. Nee, het mis mooi. Ik verkeep je geen puikbeste aardappelen. Nee, string je minnen. Dit boert, hè, dat hebben ze bij mij onder de dik zetten. En dat horen mijn poerbeste jerpels, dat hebben ze zo wat in de veert zolt. Nou, dan zeg ik je. En je spoor van het dierder. Ja, alleen op dit. Maar dan kijk ik niet mooi vanzelf. Nou breekt mij de klomp. Ik hield op wat breder ook een jongvolk. Waar hast u die vredesnaam? Ze hebben de namen van mijn café ik oververven. Dat leest als. Ze hebben Jerringsliner verloren in de fut. Hij is gelijk bent. Er broeit wat. Er wordt stokelen. Die Lampek die zei laatst Simmy, wat heeft dat café voor jou een idiote naam? Dat is voor een normaal mens niet uit te spreken. Waarom noem je het niet gewoon de fut? Zou die man er soms wat mee te krijgen? Dat bedoelt... Nou, wat zou ik hem zijn? Maar lieverd, je bent gewoon nog te klein voor een bootje. Maar ik kan het toch vragen voor mijn verjaardag? Ik vind je niet lief. Kom zitten, ja. Ik zal pakken in mijn bed brengen. Wat is dit? Och, heden, ja, dat wist toch nou net eens. Nou, wat je? Dan kon je wel in een hekel aan het Fries gaan. Ik begreep het net. Samen in een, na die keerkomst is het al jaren boelje. Daarvoor had ik nooit wat van vernomen. Nou, wat ik zei? Heb jij wat gezegd? Oh, dat is toch net weten. Dit is het begin van een Hollands toneelstuk. Alleen geen hoeveel bedrijven dat moet nog blikken van. Ja, overdrijf je maar weer, hè? Ik snap het net. Ik snap het net. Ze zijn nou zo positief. Een hele club van die mensen uit de Nijbouw had hem op je voor de cursus Fries van het Friesnakjet. En Talita, jij stond er echt bij. Ik heb die cursus niet nodig. Ik kan jou prima verstaan. Lezen ook. En meer heb ik niet nodig.
Nou, een conversatiecursus wat ik goed van. Engels, Hasteldeens, Spaans en Noord-Fries. Oh, nou op met die pesterij. Pesterij, het investerende juist. Als wij gaan verhuizen, dan heb ik niks meer aan het Fries. Verhuisje? De huisje is net hoe jij. Nou, als het aan mij ligt, hoe eerder, hoe beter. Nou, dat haast er nou van. Dan jagen de meesten gewoon voort. Dan ik altijd maar die nou 3 uur rij. Van mij hoeft het niet voort. Maar dit je blauwe wol is zelf aanpassen matten. Oh, dus jij wil volledige assimilatie. Nou, levensskaart, die jaren ben ik net gevoelig voor. Kom, Cynthia. Oeh, blikje kater is het al salet. Ik moet voort. Ont een andere keer. Paken? Ja. Paken vindt het ook wel goed dat ik een bootje mee heb. Nou? Toch? Nou, dat kan Paken wel vinden, maar... die heet de man binnen baas en die vinden het te gevaarlijk. Maar ik kan nou maar zo goed zwemmen. Ik had 2 diploma's. Dat is weer. In Paken net een goed witje van mijn dwaan. Ik was zo graag een piraat. Nou, ik denk net dat het helpen zal. Maar ik weet wel wat oors. Dan krijg je van mij een bootje. Maar net zomaar. Daar moest al wat verdwaan. Wat dan? Toen moest toen in Judjeta zien die mem al in de maar Fries praten. Zou ze dan net leuk worden? Nou en? Zo'n geitje. Dat is weer. Nou, lekker slapen. Hé, zo recht ze wijs. Waar is het doen? Nou, wat ben je het zo? Ben je net zo volle zo'n? Is je lippen? Dat het scoort benoemen. Oh, bedoel het staat. Ja, net ons. Dan wordt de proef op een som nemen vanzelfs. Nou, wat leed hij? Maar goeie. Nou, wat zeg je in verhaal? Tak een weekend spelen dat boy in de ster. Hoe liep het dat? Als ik nou eens even kaartjes versier. Nou? Wat zegt hij nou allemaal? Iets met versieren of zoiets? Wie wil hij versieren dan? Ja of mij? Weet ik veel, het is ook zo'n domme koolrapertaal. Maar ja, met een boerenlullensaus eroverheen. Nou, dan mag je met zelf gaan verder. Huh? Je weet niet wat je mist. En? Ben je dus een sukkel? Talita, jou mij de nutjes morgen zo leven. Van de jongens de keerkomsten van de toneelclub. Zal mij maar ik hinnen mee. Ik ken wel een stembroeken. Hoe liep het dat? Joukje stemt op mij, wist je dat niet? Ik ga me nog van deze kreeuwerij. Ik wilde er niet eens bij hinnen. En ik wilde hier aan tafel ik net een wit meer roeieren. Als Talita nou waarom loopt er niet te redden? Oh, dat zou je wel willen, hè? Nou, mooi niet. Ik zie... Ben je het alsjeblieft? Doe die zin. Nou, dan zijn we nou zo aan. Wat zeg je van de verhuizerij? Zullen die een fusie? Ja. Oh, dat wisten we net, hè? Nee. Doos is verhuizing. Tenminste, de hier Talita-tour. Ben. Ik keer het al, ooronderwerp. Mem, maak de boerenboeter wel even? Kun je dat gewoon zeggen? De boerenboeter, zo mem die mij wel even nog aan ballen. En nu zoals ik het je heb geleerd? Dan net, hij maak de boerenboeter even. Tuurlijk, leven. Alsjeblieft. Ik dacht dat wij een afspraak hadden. En Cynthia, wie heeft gezegd dat jij... Wie, Cynthia?
En waarom? Dan krijg ik een bootje van pakken. Een piraatje. Jij. En dit keer ga je echt te ver. Ik wil weg hier, die vent, dan word ik echt dood. Talita, jij hebt het wel over mijn vader. Hij stookt Cynthia tegen ons op. Ja, ik ga met hem praten. Hij moet zich niet bemoeien met de opvoeding van Cynthia. Ja, ik ga met hem praten. Hij bemoeit zich overal met... Ja, maar die man die bedoelt het toch niet zo kwaad? Begrijp dat nou eens. En trouwens, waarom verhuizen we dan niet? Dan doen we die stomme praktijk van de hand en dan gaan we ergens anders. Hé. Denk je nou eens in? Wij met z'n drietjes en misschien nog een ander babytje erbij. Wil jij toch ook? Nee, kom op. Maar dan niet. Maar denk maar niet dat ik voor Bent aan de kant ga. Talita! Ik wil schilderen, ik moet me concentreren. Talita, doe nog niet zo flauw! Grote kwast. Dat wie goed mis van die bent. Nee, een geintje, wat zou dat nou? Soks is net langer een geintje meer, dat wist toch zelfs ik donder zo goed. En om het goed te maken, het is toch wat inskikken, matten. Wat bedoelst? Je mast haar wat Tajaan. Ik prakkeseerde net hoor. Wat was dan? Een hoes vol leien? Daar wil ik net in Libje. Verhoesje? En wat leidt die? Nou, maar stot er goed om denken bent. Want als het net ons kind, dan toch ik dat. Ja, dat van dat broodje, dat hiep misschien beter net van kind, maar... Dat oren heb ik je wut van waarom er binnen grijzen. De bist al 4 uur hinnegongen. Ik lip je net aan de kont regen toch. Ik ga je de ooster luchten. Ik wil net lipje in een hoes vol leien. Bentbaas, ik heb je. Nog leuk. Dat van het bootje, dat weer een beetje mis. Ik heb een cadeautje voor je. Cadeautje? Moet je niet uitpakken. Nou, dan doe ik het zelf wel. Hoe komst je al? Ik had een kwast nodig en ik dacht in het schuurtje van Bent. Je was neer te krijgen. Laat staan het ding. Nou, daar staat hij dan hoor. De grote geheimzinnige nachtschilder. En ontkennen heeft geen zin, Bentbaas. Hij wil iets geintje. Mensen tegen elkaar in het harnas jagen, dat is toch brullen geblazen? Dat is net zo toedruwen wel, hè? Ik overdrijf. Ja, natuurlijk. Jij steekt de boel aan en als de fik er goed in staat... dan ga je tussen de toeschouwers staan om te vertellen hoe verschrikkelijk het wel niet is. En als ik dat een rotstreek vind, dan overdrijf ik natuurlijk weer. Je bent een loeder. Vet is dit een beetje verkeerd op je. Dat wil je net niet bedoelen om dit soort dingen te doen. Af en toe ben je zo'n min mannetje, hè? Weet je dat? Ach, Talita, ik bedoel, nee, ik moet maar zeggen van ze doe en ik, hè? Ja, ik moet gewoon om een geus vragen. Al die oren, die hoorden net te weten, no? Oh, je wilt dat ik mijn mond dicht houd. Maar zo'n grote grap, daar moet toch iedereen om kunnen lachen? Ja. Ja, nee, ik bedoel, het is misschien beter wist dat ik... nou ja, het is wat alles oorrondend op mijn bedoeling weer. Nou, ik weet nog niet of ik mijn mond wel kan houden. Moet ik even over nadenken.
Ik wil je een voorstel doen. Goed? Ik luister. Ik dacht dat het jou is hier. Zit je voet maar zezen, je bent een kloot. Je bent zo dom als een baar. Rustig, Colm en bedadel is je voorbij. Wat ik nou weer verkeerd in? Scoren, zo'n jou. Scoren. Nou, mooi niet dus. Dit skip je even voorbij. Kist een beetje Scoren, duurder. hè? Hoe kan je het in de hasses? Een korenraad betalen ze. Opdoeken maar die rotzooi. Oh, wacht even, ik geef mijn luchtje op. Toen hast een Scott wegen en het is misbeteerd. Hast een blauw aan. Een boerenlullensaus, zei ze. Ze kennen mij in een strontzakje, die smaren kak madame. Zak ken ik niet meer. Je hoeft ik nooit weer wat. Je bent een kloot. Wat maar die stond hier al eens op een rietje. Dat is jonge herkomsten van de toneelvereniging. Beent neemt het op zijn kwaandochter. Zij wil een Hollandstik en Beent een Vrierstik. Je hebt om het voorzitterschap van de toneelvereniging. Nou, dan zeker maar mooi even nu te draaien helpen. Voor je scoort net. Voor je meter. Hi. Hi. Wil je het van me drinken? Je bent zo alleen. Een ijskoude soepen liek het mij wel wat. Soepen? Oh, kut. Soepen? Gerrit, meer soepen. Dan zijn wij nu daar onder de bestuursverkiezing van de toneelvereniging. Een jaar lang hebben wij om een nieuwe voorzitter gezocht. Geen één te vinden. En dan nu, samen in twee tegelijk. Beent Baas en Talita van Gorkum. Ik word dit jaar aan Beent. Achterwijzingen. Een column is een column. En die komt wel eens hut en in ziet aan, daar ben ik mij bewust van. Maar het had nooit mijn bedoeling geweest om een twaspel te zitten in het dorp. Ik wilde dit van zeggen. Wij hebben wel hier verschillende achtergronden en praten over de taal, maar toch moeten wij een goed arbeid in mijn kring gaan. En om nog te laten dat het met meens is, wil ik de orenpartij meer rond te gaan. En daarom heb ik besloten om mij als kandidaat voor het voorzitterschap rond te boeken. Dan binnen we nou gauw klaar. Ik stel voor dat wij bij acclamatie Talita benemen thuis naar je voorzitter. Bravo! Bravo! En daarmee sluit ik de eerkomsten. Hey Beent, ik ging nooit anders door Sama Beliers Maar zo'n Tajaan zo'n wat nemen, no? Dat beste was net van de aan de kant in dit stuk van zaak. Ja, zo hoort het, hè? Een tegenwerking heb je niks. Hey, wisten jullie dat ik die speech helemaal kon verstaan? Oh, ja, cursus Fries. Hartstikke goed, Barbara. Proost! Ja, proost, hè. Proost. Ja, dat doet dus degene nooit goed. Nou, de wiedere partij was druk met waande. Nou, die ververij van die bordjes bedoel ik. Puik beste je rappels en zo. Ja, ik zou wel eens weten willen waar dat nou best gaat. Nou, dat zullen we wel nooit weten, denk ik. Maar het had hier nog een grapje aan het best. Maar er is net bot om laken. En nou zo. Nou, Talita. Tjoh. Op de oerwinning. Het